Het is eigenlijk zelfs boven verwachting. Ik nood alles inkleid is en alles die te plakken en de meubels en de blomkes en het is boven verwachting, echt. De 120-jarige zuivelfabriek in Ljussers is, nadat het een bouwval wie, in een iertijd omtoveren tot 13 nieuwe vakantieappartementen. De appartementen hadden alle keer hun eigen charme en bieden de ruimte verliet ze, maar ook zeker grote groepen. Ook valt er voor de gasten van alles te beleven. Nou ja, we gaan sowieso elk appartement is uniek. Wij willen graag de band dat die boetenbootje we gaan hier lezen. Ze kunnen polsen springen, ze kunnen vlot bouwen, bootje varen. Ze moeten de omgeving beleven. Daar gaat het eigenlijk om. Sliepen in een 120-jarige melkfabriek is nevens wethouder Pieter Braaksma iets zeldzaams. Hij is blij dat het gebouw, wat jaren leeg stie, nou weer een nieuwe invulling had. Zien dat er steeds meer recreatie in dit gebied komt. Vorig jaar hebben we een groei van 8% in de aantal overnachtingen. We zitten zo wat op 400.000 overnachtingen in Noord-Eerst-Friesland. Dus dit is een prachtig mooi concept die het aanvult. Want hier kun je maar de hele familie heen. En dat kun je op de meeste bij een bedrijfsfest net. Dus uniek. Ook de inwoners van Moerel-Jussers binnen botte spreken over hoe de twee ondernemende broers de zuivelfabriek ompakt ha. Nevens inwoners Teamsma binnen ze tegen perfectionistisch. Dat is straks ook al zijn de jongens. Het is gewoon het wie een net een mooie situatie wat je weer, maar wat die man daar nou in steeds zet ha, dan is het een hele welkome aanvulling van de beide dorpen en als een hele mooie invulling van de beide dorpen. Bouwen is klaar, nou maar waar die mensen komen. En dat is voor u toch wel een hele nieuwe uitdaging. En daar ben we advies nodig en daar moeten we nog mee bezig. En daar ben we er ook mee bezig. En we hopen dat wij op die manier aan een hele grote mensen hier krijgen.